Weet u van welke in de stond? Wim. Wim. Nou, Wil. nou, dit zei Wim, hè? En nu, oh kijk, dit moet goed volk zien. We zijn heel oud, hè? Toen zei Wim, maar toen we hier straks langs reden, zoog ik dat al. Kijk. Ja, Wim. De trekker is volgens mij nog hagel, nee. Ik had het opgeknapt. Ja, denk ze dat het een oudje is, die opgeknapt is. Nou, wel leuk voor elkaar. Een Schwannenhof. Maar zal er ook in mijn stoep zien. Kijk, aardig duister. Bewegen? Zijn er immers ook God? Nee. Een goedemiddag. Goedemiddag, een overval. Nee. Nee. We kijken iedere dag naar onder. Oh, gelukkig. We Oh, kennen gelukkig. nog. Hallo, Goeiedag. ik ben Bas. Ik ben Janine Nijssen. Oké. Janine. Jannie. Jannie. Jan, zeg maar. Jannie, Jan. De ene zet Ja, wat Jan heb- en de andere zet Jannie. Wat En heb je het liefste? maakt me helemaal Oké. niks uit. Hé, waarom denk je dat we je aanbellen? Want er een tractor op het dak staat, denk ik. Stiet een tractor op het dak? Op de schoorsteen. Ja. Hoor. Ja, nee. Ja, ik dacht, van normaal is hier toch niks apart te zien, of wel dan? Nou, het is... Oh ja. Echt hoor. Ja. En binnen in de graas stond er ook nog. Want, dan moet ik zelf ook even kijken, anders doe wie Ja, de kleerwoorden nee, natuurlijk. Oh, nou zie ik het pas. Ah, dat is niet de reden dus. Nee, wij zogen namelijk door wordt een tractor stiert, Ja, door stiert door een beurtje ja. WNNT. Ja, dat klopt. Ik dacht misschien aan wel, hij dacht aan Wim. Ja, zo heet mijn mens, heel goed. Jo, hé, man, Wat trek hem een blauwe jurk aan en het is jouw man. Nee, maar luister, mijn vriendin zei wat betekent, die vroeg dat dus ook, wat betekent dat? Ja, Toen zei ik, Wim Nijssen niet thuis. Wim Nijssen, maar dit is Wim Nijssen nostalgie techniek. dus hij had al zien. Zijn garage, zijn Super hobby van gemaakt. Zijn hobby en de tractor stond binnen, dan moet je ook op kijken, dan kan men de mens verder praten. Dus Is Wim Toes? ja, dan is het goed. Oh, maar de prot er natuurlijk helemaal niet geer over. Natuurlijk wel. Want ik zei, hij zag al die lopen. Ik had hem, ik zei, ga ik daarheen? Nee. Oh, de stuurt het. Kijk, Hij dat stuurt zien. mee. Dat zien de echte. ja, bedoel ik. mannen hebben soms een hele grote mond, maar als het er aan komt, sturen ze de vrouw erop Maar af, we hè? kijken bijna iedere avond. Want deze gaat de Jacqueline zie het wel Ja. met de buurman. Ja, de en, loodgieter, hè? de loodgieter. Maar normaal praat hij blablabla. Maar dat was opmerkelijk stil voor me. Aha. Dat kan heel goed praten. Aha. Maar ik denk, als je alleen is, kun je eraan? Ja, daar kun je aan. Kun je aan? Goeiedag zeg. Oh, kijk. Kijk. Wat kijk. Dat Ja, is- de hitte. Och. Ja, hier is het werkdag. Ik hoor. heb, ja, Hey Wim. Bas. Ja, goeiedag. Basie. Ja, we stonden echt op de werkdag op, hoor. Want, Ja, maar dat mag toch op een zaterdag? Zaterdag. ja, Dat is een hobbydag, ja, hè? dat En is jullie waar. dan op zaterdag? Ja. Ook hobbydag? Ja, Eerst dit is hobby. Ja. Dat dacht ik al. Ja, dat kun je niet meer het werk vertellen. Het toeval bestiert niet, heb ik al heel druk gezag in en boete-opnames van dit programma. Maar we reden net bij André Simons langs. Ah ja. Ja. Die kent je ook wel Ja, natuurlijk, hè? tuurlijk. En we reden er langs en we waren nog geen 10 seconden bij hem voorbij, ging bij mij de telefoon. Dus de headers André. van André. André is een echte tractorman. Ja. Zien de zoon ook, hè? Ja. Tjeu. Ja. Maar, Gratte Klomp. Ja, dat is Dat overleden. is waar. Ja. Dat is waar. Maar gelukkig hebben we Grat nog in het programma gehad. Ja, dat klopt. 2 keer zelfs. Ja, 2 keer. En
ja, ik mag eigenlijk niet vloeken in dit programma, maar gratten. Nee, gaat wel. Godverdamme. Gratten deed dat zo ongeveer iedere tweede regel ja, wordt in ja, uitsproken. ja, hè. dat klopt helemaal. En als ik ook dan zie, dan denk ik bij mezelf van, ja, even het gezicht, maar dan is dat zo'n grattenklomp light, wat heeft die het? Nee, maar ook met Ook zo'n vettigen overal aan. overal aan en- We waren toevallig allebei dezelfde hobbyshow. En Ja. dan, Want, Maar hier zijn niet zo alles grattenklompen. nee, ik hoop dat geen nog heel lang ja, dat hoop ik ook maar. ook hobby mag uitoefenen. Dat hoop ik ook maar. Want ja, niet had je gezegd van, ja, daar hebben we trouwens nog niet eens Ja. gezien. Hey, Maar wie weet dan over de afkorting verstiert, WNNT. Ja, ja. Met een nice nostalgietechniek. Niet thuis. Wim, nee, ze niet thuis zijn. Dat zei ik tegen mijn vriendin. Nou, die lachte zich een ongeluk. Ja, maar dat is toch leuk? Ja, dat als is er grappig, zelf hoor. ook een Dat, eigen dat, variant op is. Ja, ja, ja. Maar, nou we eenmaal weten wat zich hier afspeelt, Ja. Willen ze in wil de ze, graas ons, kijken. wil ze ons wat laten zien. Ja, wat moet ik ook laten zien? Ja, de nostalgietechniek. Ja. Ik heb gezegd, geef van alles in de graas. Oh, dat zou niet moeten zeggen. Tuurlijk wel. Dat vinden die mannen leuk. Want, oh ja, trouwens, we zoeken twee L1-stickers achter op de hanger, daar achter Ja, de tractor uiteraard. hangt. Nou, we zijn echt fan van Ellie. En ik zocht dat er nog op de andere kant van de hanger staat Wimas. Wiemas, ja. Wimas. Wiemas. Betekent dat zo? Nou, ik weet wat Wimas is. Wiemas is Wie- Wim en Marcel. Marcel is de zoon. Ah, En Marcel is de zoon. oh, je ziet de partners in crime, ziet je. Ja, Je ziet zoiets, allebei ja. van die... Ja, ja, gelukkig wel, ja. Die maken allemaal huifkartochten, is André. Oh, ziet je concurrenten, conculega's? collega's. Gewoon collega's, Oké. ja. Goed. Nou, ik doe aan Wienas, want Wienas is witte wien met sinaas. Oh, Ja, Nee, ja. dat hebben we in de graas. Dat is een soort van camouflagecocktail voor mensen die nog niet oud genoeg zien om alcohol te mogen. Maar het ziet er dan uit als Ja, goede ja, sinaas. ja, ja, Ze ja. noemen het Wienas. Ja. Maar ga je wat in de graas kijken? Ja, neem ik mag aan? dat? Ja, Ja, tuurlijk, tuurlijk, Loop tuurlijk. ik niet binnen de Binnen deur de- of Ja, uit? tuurlijk. Ja, ja, kom. ja. Komt de hele kluit, maar binnen niet filmen hoor. Nee, grapje. Het is al net gepoetst, dus dat kan. Tractors. Achter is het toch de Maas Joels. Ja, uiteraard. Echte Welse, hè? Ja. Hé, wacht eens even. Zie je dat nog? Nou ja, nee, ik zie hem wel. Echtje kende je denk ik wel. Deze. Die ken ik, ja. Nee, die bedoelde ik eigenlijk Die niet. kun je bedaarsen. Oh, nee, ik bedoelde Gans Rechts. Die werkt in de Bidopticien. Ja, dat is de schoondochter. Dat is toch wel van Marcel. En dat is Nova, de ex van de zoon van Marcel. Maar die komt uit Aarsen, ik dacht die kende je misschien. Oh, wacht. Ja, nee, nou. Ja. Ja, maar die ziet er volgens mij nou anders uit. Maar dat maakt niet. En was die het oma zo fijn bij je op de schouders? Oma staat bij de kleindochter Isa. Trotse oma. En dit is de dochter, en dat is Rick. En dat is Marcel, dat is de zoon. En dat is de andere zoon, Cas. En dat is de Van Denver, Cas. Ja, en Nico dan. Leuk hoor. Leuk. Ja, geweldig. Het is onbetaalbaar. Oh, ja, En de zeker. regels bij opa en oma. Volgens mij kun je Misschien zien, zien dat er meer als dat het in de werkelijkheid zien. Dat zien dezelfde door. Ja, leuk. Hé, maar dat ding ziet er nog hagelnee uit, de groene stiert. Is dat nog nee? Oh, nee. Nee? Van 1986. Dus, Maar dat dat- ziet er uit wie nee is, dat gaan ze opgeknapt of wat? Nee, maar Nee? ik doe hem iedere week poetsen. Ah. Wat doe je hier voor werk? De tractor poetsen. Oh, dat tractor. Ja, dat zou kunnen. Boodskappen voor ook. Ook niet. Ook niet. Ook niet. Oh ja. Dit is mijn hobby, ruimte, ja. Is dit altijd hobby geweest of is dit best Altijd hobby, altijd hobby. Maar is hij ook altijd met de hand gewerkt? Altijd met de hand gewerkt, ja. Wat wordt die beroep dan? Nou, ik heb van kinderen van eigenlijk in de vrachtwagens gezeten. Onderhoudsmonteur en later leidinggevende functie. En de laatste 20 jaar heb ik bij Dame hydrauliek gezeten. Als, als technisch bedrijfsleider. Oké. Ja. En sinds 2 jaar ben ik weer thuis, hier. Best je gepensioneerd? Ik ben gepensioneerd, ja. Helemaal. Wie vult dat?
In het begin eenzaam. Heel eenzaam. In de zin van, ik mis mijn collega's. Ik miste alles. Voor een tijd had een 30, 40 telefoontjes op een dag. Ja. Je had klanten aan de balie, je had de monteurs die aan moest sturen. En toen kwam ik hier. Er ging geen telefoon meer. Er kwam niemand meer. Er kwam niemand aan de kop zanneke van hoe is dit of hoe is dat. Zo van, los dit voor mij op. Ja, en Ja, dat... ja. En wie wordt het voor u om dan... Hartstikke fijn. Hij zit de hele dag in de graas en ik zie elders ook overal altijd weg. Oh, Ik werk, ik doe ook nog zo van alles links en rechts. Vrijwilligerswerk en poetswerk en zoiets en allemaal. wat voor vrijwilligerswerk doet je dan? Maasduidenstaten, bejaardenhuis. Zorg. Oh, is dat grote complex vooraan bij de brug? Nee, Nee, in Bergen. In in Bergen. Bergen. Vroeger zat het bejaardenhuis er wel, Ja. maar dat is af, ja dat is er niet meer. En nu is dat Maasduinenstaten geworden, dat Oké. ligt aan de rechterkant van de weg. En aan de andere kant ligt de Lindelaan, dat is voor mensen met dementie.